Hallo mensen, welkom weer in een nieuwe video op mijn kanaal. Vandaag een Plants vs. Zombies video. Ik hoop dat alle audio settings goed staan, anders ben ik de Sjaak. Maar ja, we gaan het zien. Nu beginnen voor jullie het geluiden van het spel. Maar ja, we zijn weer terug met Plants vs. Zombies. Ik weet niet hoe lang geleden het is geweest dat ik dit geüpload heb, maar dit is echt pittig lang geleden. We gaan weer verder met ons adventure. Ik heb één leveltje heb ik extra gespeeld, oké. Nou, dan zie je al waar ik ben gebleven. Ik heb twee zonnetjes neergezet en we gaan gewoon weer verder. We gaan gewoon hier verder spelen met dit spel. Nog even duidelijk te maken, ik weet niet of ik dat al in eerdere video's gezegd heb. Maar ik speel Plants vs. Zombies 1 en ik weet dat Plants vs. Zombies 2 al uit is. Alleen, ik weet van Plants vs. Zombies 2 dat alleen op de telefoon is en dat je dan allemaal extra troep moet downloaden en zo. En daar heb ik eigenlijk nog niet echt op gelet. Misschien kan een van jullie ook achterlaten of die muiscursor irritant is of dat ik hem weg moet laten halen. Of dat ik hem moet verwijderen. Dat je gewoon echt alleen ziet als ik opeens hier zit, dat je dan opeens dit berichtje ziet. Dat lijkt me ook best wel irritant, maar ja. Het is allemaal wel. Maar ja, we zijn dus weer terug met Plants vs. Zombies. En ik heb die... Fuck. Ik heb dat ding compleet verkeerd neergezet. Maar ja. En met Plants vs. Zombies waren het eigenlijk altijd... was bij mij eigenlijk de bedoeling om echt verhalen te vertellen. En ik heb eigenlijk niet echt een verhaal voorbereid voor deze video. Ik had wel een tijd... Ik heb wel echt vaak op de fiets bijvoorbeeld dat ik denk... Ja, hier moet ik het over gaan hebben in mijn video. En dat soort shit allemaal. Maar op een of andere manier krijg ik gewoon... Als ik de video begin, dan zit ik van... Ja, waar moet ik het over gaan hebben? En dan is het van... Zo gaat het dan. Gewoon altijd. Oh, fuck. Nee. Ja, oké, mooi. Zo gaat het altijd met mijn video's. En dan... Ja, ik vind het op zich wel jammer. Ik heb bijvoorbeeld... Met school kan ik wel verhalen over vertellen. Alleen dat is een beetje... Niemand interesseert zich waarschijnlijk verhalen over hoe het met mijn schoolleven gaat. Ja, misschien willen jullie wel weten van... Oh ja, ik upload geen video's meer omdat ik een toetsweek heb gehad. Nou, dat zou misschien nog wel interessant zijn. Maar ik bedoel, wat ik vandaag op school heb gedaan... Dat boeit eigenlijk geen flikker. Nou, eigenlijk wat vandaag op school is gebeurd... Ik heb het zelf niet gezien, maar het is op zich wel iets... Wel iets echt... doms gebeurt, want bij ons op school heb je een poort, gewoon een poort, die heb je dan zo, die staat zo, en dan staat hier de school, zo ja, die poort, daar staan altijd de rokers voor, ik weet niet of dat bij elke school mag, maar bij ons op school mag je alleen buiten de school mag je roken, en dat is een beetje onzin, niet dat ik rook trouwens, maar gewoon, het is een beetje onzin om ze buiten de school te laten roken, om dan zelf in de school te kunnen zeggen, oh ja, we zijn een gezonde school. Want zo denkt onze school, maar oh ja, als ze niet op ons trein staan, dan is het niet onze schuld. Dat denken ze altijd. Maar ja, je hebt altijd, op vrijdag heb je bij ons, komt er een groep van een andere school, komt gewoon voor die fucking poort staan, terwijl iedereen uit is. Dan heb je ongeveer het zesde uur en dan heb je het zevende uur en dat zijn eigenlijk de uren waarmee wij de meeste mensen uit zijn van school. Alleen, die oetlullen die denken gewoon, oh ja, nou, ik moet het 7 uur hier op school zijn. Laat ik met z'n allen, met de fiets, het ding blokkeren, zodat niemand er meer uit kan. Echt van, wat de fuck, wat denk je met je leven te kunnen doen als iedereen staat te blokkeren? Dus elke dag, nou elke vrijdag sowieso en ook best wel vaak ook op andere dagen, ik had een dikke opstopping, doodacties, leraren die kinderen overrijden en dat soort dingen allemaal. Dat gebeurt er dan allemaal. En noemen ze zichzelf een gezonde school. En van, what the fuck is hier aan de hand? Fuck. Ik haat het om mezelf extra editwerk te geven. Nog een keer voor de duidelijkheid. Het is, ik wil liever niet tot nu nog van waar ik woon en dat soort shit wil ik allemaal niet bekendmaken. Dus wat jullie waarschijnlijk net als een piep hebben gehoord of als een leeg moment, heb ik iets gezegd over waar ik woonde.
Dus dan, dan weten jullie dat ook weer. Maar de reden waarom ik niet wil dat iedereen weet waar ik woon, want het is een beetje, als nu zou het me echt bijna niks uitmaken. Bijna iedereen die mijn video's kijkt, die ken ik eigenlijk wel gewoon in het echt. Alleen, al zou er iets groots komen met mijn YouTube kanaal, wat ik echt heel groot verwacht dat het niet zou gebeuren. Maar al zou het gebeuren, en ik heb in een eerdere video heb ik gezegd waar ik woonde, dan kan het best zijn dat, dat er gewoon mensen voor de deur gaan staan. En niet dat ik iedereen haat of zo, maar ik heb toch liever gewoon zelf thuis gewoon een beetje zitten chillen en dat soort shit. Gewoon doen wat je zelf wil. Dat snap ik ook eigenlijk niet van al die grote YouTubers. Nu heb ik eigenlijk ook wel een onderwerp. Waarom zou je als grote YouTuber echt gewoon Enzo Knol groot en dat soort shit